Ja, wat ons betreft gaan de handen uit de mouwen. Ik zou bijna zeggen, Guillotin, dat zeg ik nu. We gaan aan de slag. En we maken er met elkaar een succes van. Eén ding is wel duidelijk. Het vertrouwen bij de concurrent van Tialf is grut. Voor 183 miljoen euro zullen de bouwbedrijven BAM en Van Wijnen in Almere een sportcentrum deel zetten. Naast een wedstrijd- en trainingsbaan voor de reetrieders krijgt de IJsdome baan voor inlineskaten, kunstrieden en een turnhal. Een ambitieus project dat de gemeente Almere net een cent om mij betelt. Maar hoe is de financiering dan wel regelen? Het gaat om meerdere investeerders. Dat zijn Anglo-Saxische investeerders en Europese investeerders die mogelijk zijn. En we hebben één hele harde waar we nu al voor gekozen hebben. Maar alle varianten zijn mogelijk. Als de particulieren dat zezen, dan is het roen. En het bin partijen waar je net samen van zezen kennen. Nou, dat kan nog wel eens wat oors wezen. Ik ken alle partijen die erbij belutsen binnen. En ja, die jouwen mij volle vertrouwen. Maar namen van mogelijke investeerders krijgen we juist de jong net te jaren. En dat roept vragen op. Ook bij Reetriedersbond KNSB en sportkoepel NOC-NSF. Die de financiële onderbouwing van alle drie projecten door een extern bureau terugberekenen laten wollen. Daarom wordt het definitieve besluit uitgesteld naar 8 augustus. Dat is Almere min naar het zin. De initiatiefnemers van de IJsdam sluiten zelfs net helemaal uit naar de Rjochterstad te stappen, maar als zij net het nieuwe nationale ierstadion Tawiers krijgen. Als je de spelregels wil wijzigen om de uitslag te veranderen, dan moet je toch wel van hele goede huizen komen in het land om uit te leggen aan iemand die wij een onafhankelijk recht noemen. Maar zo vaak gaat het echt niet komen. Wij hebben echt wel heel veel vertrouwen in het NOC-NSF en de KNSB. En iedereen heeft recht op zijn stappen en zijn emoties en zijn ideeën. Maar we hadden ook eerst een gesprek kunnen hebben, waarna een besluit had kunnen worden genomen. Kritiek dus op die twee organen? Ik vind dat ze ons eerst hadden moeten bellen en moeten overleggen met alle drie de kandidaten. Hoe ziet u het vervolg? Maar er wordt ons niks gevraagd.